Hallo mensen, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA5LSPDWAR en more, zoals jullie inmiddels wel weten denk ik. En vandaag is het eerste kerstdag, als ik het goed heb. Ja, waarschijnlijk wel. Ik weet die datum zo'n minuutje. Wat erg. In ieder geval, fijne kerstdagen alvast. Morgen kunnen we natuurlijk ook genieten van een video, dus zeg ik het gewoon weer. Vandaag staat dan volledig in het teken van de popo, politie. Dan vervolgens zullen we morgen het OP doen, hoe wij dat noemen, of ik dat noem en meerdere mensen, het overig personeel, en dat klinkt misschien een beetje onderdanig of zo, maar nee, dat is gewoon de ambulance, de brandweer, misschien wel Rijkswaterstaat, noem maar op. Maar vandaag zijn in ieder geval extra lang in het teken met deze vier waggies en met Kim, die komt er ook nog bij straks. We zullen even kijken welke auto's Kim pakken en welke auto's Wim pakt. Welke auto's Kim pakt en welke auto's Wim pakt. Niet pakken, zei ik. Ik weet niet waarom. Ik heb gekozen voor de B-klasse, de Touran 2016, de Vito en de Audi A6. En waarom? B-klasse, ja, toch wel een nieuwe auto van de Nederlandse politie. De Touran, waarom? Omdat ik hem mis. Ik heb hem al lang niet meer gebruikt, denk ik. De Vito, waarom? Ja, gewoon ook. Nieuwe auto van de politie, gaaf ding, toch wel. En de Audi, gaaf ding, nieuwe auto van de popo, politie. In ieder geval, waarom geen motor of zo? Want die hebben we al heel lang niet meer gezien. Nou, ik denk, kijk eens naar het weer. Ik denk niet helemaal dat we dan over realistisch praten als je nu met de sneeuw op straat ook, met de motor gaat rijden. En dan kunnen jullie zeggen, jawel, maar het is leuk. Maar ik denk ook dat er heel veel mensen komen, nee, what the fuck doe je, want het sneeuwt vet onrealistisch, dislike, alles. Maar ja, dislike maar lekker, boeit me eigenlijk heel vrij weinig. In ieder geval laten we de straat op gaan en we gaan eens kijken. Zullen we gewoon een getal onder de random, weet ik veel, random number picker. Even snel random number generator. Even kijken. Van 1 max 4 genereer 3. En nu weten we niet vanaf welke kant. Vanaf links. Dus Wim gaat beginnen met de Vito. En daarna gaat Wim met genereren 2. Dus Wim pakt de middelste 2, Kim pakt de buitenste 2. Het wordt al nacht, dus laten we lekker beginnen. En we gaan dus beginnen met de Vito. We moeten ons nog inmelden, geloof ik. Laten we dat ook maar eens doen, want anders kunnen we nog lang wachten. Vanavond gaan we buikjes helemaal vol eten. Ga je dat niet doen, laat het maar even weten in de reacties wat jij dan wel gaat doen. En als je moet werken, sorry daarvoor. Dat hoort er inmiddels ook, of inmiddels, dat hoort er ook bij, helaas. Daarom staat deze video ook wel lekker om 10 uur 's ochtends online. En die video van morgen natuurlijk ook. Zodat jullie lekker lang kunnen genieten. Ondanks dat ik net alles al een beetje heb getest. Zullen we nu nog eens doen. Oranje. Yo, die werkt wel hè. En zoeklicht geloof ik. En dat is volgen. Zoeklicht zal dan wel dit zijn. Oeh ja. Lekker man. Oké, deze auto's die spannen dadelijk, maar we weten welke Wim dadelijk nog moet gaan pakken. Dus we zijn vertrokken, oranje gaat uit en we gaan kijken wat het ons gaat brengen. Hopelijk veel gezelligheid op de eerste kerstdag. En ik krijg... ja, maar dat hebben we snel gefixt. Load plugin, LSPD first response en force duty. Dat is niet goed, dat wil ik niet. Komt eerst melden van vandaag. Een verdachte van een hit and run. En dat wil zeggen, iemand heeft dus een aanrijding veroorzaakt. Is daarna doorgereden. En die rijdt mij hier al. Een stopje voor staat aan. Is hier de... Ja, alles is dicht. Wachten tot het rode licht gedoofd is. Geldt ook voor de hulpdiensten. Lijkt er vandoor te gaan. Meteen.
twee keer rood, krijgt hij sowieso wel bij. Stop voor sedan. Drie keer rood. Lijkt mee te gaan werken. Mag volgen. Niet tegen die paal aanrijden. Nou oké, okay. Goed, rijden we wel maar tegenaan. Dan heb ik je tenminste snel te pakken. Als je weg wilt rijden. Wat doe je nou? Goedendag. Ja, die gaat er vandoor. Oh, hij komt nog weg ook. Oh, het is rechtdoor. Ik wil dan naar rechts gaan. Ja, begin meteen een achtervolging. Negeren stopteken. Ja, is het nou negeren stopteken? Want hij negeert hem niet. Maar hij gaat gewoon er vandoor bij een staande houding. Is het dan achtervolging negeren staande houding? Of achtervolging negeren stopteken toch? Nope. Ik wil niet meteen de hele Vito kapot maken. Maar dat gaan we dus wel doen nu, hè? Oh, wat? Ik kom er gezellig daarnaast zitten. Ja, nee, ja, toch wel. Nee, ja, nee, ja, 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 ja. Stap in, stap in. Nee! Oeh, ik had de deur open. Ik dacht, ik ga daarnaast zitten en dan duw ik hem zo uit de auto. Beetje GTA-stijl. Oh, wacht, het is GTA. Maar, dat werkte niet. Weer door het midden, dat lijkt me niet handig om daar te gaan beuken. Jawel, wel. Omstander hier, ja. Oh. Uitstappen, ja lekker hoor. Ik ben aangehouden door de kerstman. Ik ben niet te lang verplicht, je hebt recht om advocaat. Staan blijven, omdraaien. Hand op terug. Heel goed. Je wordt verdacht van doorrijden naar aanrijding. Naar een aanrijding. En wat in godsnaam deed jij nou net? Heb je je handboeien losgemaakt? Ik wil net zeggen. Even snel vergeren. Te laat denk ik. Niks. Ja. Je voertuig is in beslag genomen. Ik heb niet kunnen fouilleren. Wat hebben we nou gedaan? Oh nee. En we gaan meteen door naar de volgende achtervolging. In het park dat we zouden zijn geschoten. Ja, schoten gehoord hoor. Op de collega's. Collega's zitten in vuurgevecht met de verdachten in een busje. Blauw busje als ik het goed heb. Ah, ze zitten achter de collega's aan. Ja. Ik hoor nog niks van de collega's. Ik zou toch een spoedassistentie wel verwachten. Wordt nou aan mij ook geschoten? Nog niet. Ik heb een van de schutters uitgeschakeld. Een van de schutters is uitgeschakeld. We worden met spoed eenheden deze kant op. Collega's worden beschoten, worden aangevallen. Graag een AT die je ziet op deze kant op. Oh, wij worden beschoten, merk ik niet vast. Dekking zoeken, dekking zoeken. Oeh. Nog een schutter uitgeschakeld. Er wordt geschoten, vanuit het busje. Schuilen achter deze boom. Oh.
Worden geraakt, worden geraakt. Verdachte stapt uit, verdachte stapt uit. Twee verdachte stappen uit. De handen. Let op vuurlijnen, let op vuurlijnen. Handen omhoog. Staan blijven. Ze schieten hier echt kapot, hè. Netjes, boys. Wapens bergen. We hebben er... meerdere uitgeschakeld. We willen maar een ambitje deze kant op. Zijn er gewonden van de politie? Ja, mijn collega hier. Collega neer, collega neer. Oh, wat is dat? Even de collega hier uit het busje halen. Ik ga het busje alvast laten afslepen. Hebben we hier wat meer werkruimte voor de ambulance collega's. Die gaan schieten, hè? Ik dacht het al. Nog een slachtoffer erbij, heerlijk. Ik hoorde ik ambulance naderen. Ik ga net over mijn collega heen. Ja, dat is veilig, kom maar. Ze zetten groen aan, heel sterk, want ze zijn eerste plaats. Even stoppen. Goed, ik denk dat ze iedereen nu wel hebben. En dat betekent dat ik je wegga. Ik bemoei me niet ermee. Zeg het alvast. Oh, platte band. Wat doe je dan? ANWB bellen. Of toch niet? Poef, geweldig man. We gaan door in ieder geval, wat komt daar allemaal achter mij aan? 1, 2, 3, 4, wat zijn dat allemaal? Oké, er zou een moordenaar zijn gespot. Hij wordt in ieder geval gezocht voor homicide en dat is gewoon moord. En hij zou hier zijn gespot om het hoekie. En dat gaat fout. Ik weet niet waarmee de moord is gepleegd. Dus ik weet ook niet of we zware vesten aan moeten doen. Misschien is het wel mijn honkbalknuppel. Denk daar maar eens over na. Maar wat ik wel weet is dat ik dadelijk gewoon dik AT wil laten komen. Want ze lopen dan met z'n trietjes en die hebben altijd wapens bij zich. Zie je? Ik zie nu al wapens geloof ik. Ja, een heel groot wapen zelfs.
Shotgun of zo. Oh, ik schrok me kapot. Oeh. Spoed attentje deze kant op hoor. Je ziet je alles, maar me niet uit wat komt als er maar iets komt. Hallo. Ja, daar komen ze. Maar de verdachte rent natuurlijk weg. 12:05, ik ben onderweg. Wat zijn er voor wapens? Die zijn één keer dodelijk geloof ik. Deze eerste, pak ze, help. Nee, laden. Oeh, die was raak. Nee, de verdachte is echt super snel weg. Die is met een auto weggereden. Die zijn we kwijt denk ik. Laat hem maar liggen. Oeps, ik rijd er ook nog overheen. Of is ze deze hier nou achteraan gereden, het AT? Ik hoor ze weggaan. De verdachte had mensen bij zich die ons aanvielen met vuurwapens. Dus, en zelf is hij er inmiddels vandoor gegaan. Maar hij rijdt op dit moment niet meer zo hard. Of rijd ik nou super hard? Dat kan natuurlijk ook. Maar we komen dus weer in de buurt van hem of haar. Die rijden ze hier daarachter in een auto. Dit is blijkbaar een auto gestolen of een vluchtauto gevonden of klaarstaan. Iets stoeprandje mee pakken, ja, keurig. Richting brandweerkazerne. Langs brandweerkazerne richting snelweg. Ja, pas precies, yo. Ja, nu gaan ze wel sneller. En jij verpest het weer voor me natuurlijk. Ze gaat... Hij of zij gaat de snelweg op. Oeh, ja, keurig. Past ook precies. Snelweg op de brug op. Ja, die gaan we niet meer bij kunnen houden denk ik. Als je eenmaal weg bent, die brug op. Dan gaat het heel snel. Ja. Verdachte kwijtgeraakt. Hopelijk zat de DSI er nog achter. Maar ik betwijfel het. In ieder geval ons busje is goed toegetakeld. Maar beter dan dat Wim is toegetakeld. Op kerstmis. Dat zou natuurlijk wel erg zuur voor hem zijn. Dus gaan we door. Naar de volgende melding. Petty theft, oftewel een petrol theft, oftewel een wegrijden zonder te betalen als je net hebt getankt. En een redelijk afstandje. Even wat sneller achter zetten. Want het moet van de weten afkomen. Van tankstation afkomen. Of dit is hem. Hallo. Vertel. Kan hij blijven zitten? Nee? Oké. Nee. Hallo agent. Bedankt dat je er bent. Iemand is net weggegaan zonder te betalen. Het is al een moeilijke tijd. Nu. En... het is al een moeilijke tijd al zonder deze boeven. Laat staan dat ze ook nog iets jatten. Ik heb wel camerabeelden van ze. Nou, gaan we eens kijken. Nee, dat is hem niet. Nou, dat is een oude vrouw. Die is gewoon vergeten, joh. Oké, een zwarte, denk ik. Of donkerrood of zo. Een donkere kleur in ieder geval. Ik ga een kijkje nemen. Nou, welke kant ging ze op? Oh ja, precies. Daar. Toch die kant. Oké, dankjewel. Nee, black was het. Een black colored. Baller. Ja, maar lekker. Dat ging even helemaal fout. Hier rijden twee ballers achter elkaar, kan het? Nee, het zijn twee Volvo's. We have traffic alert on
Oeh, die rijdt de snelweg op. Of die zit op de snelweg. Ja, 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 ja. Hoe kun je hier 40 rijden, man? Ja, nu schokkers eraf is gegaan of niet? Ja, zie je. Oh, gevaarlijk. Hier rechts op gegaan, links is vrij, nu wel. En dan is ze hier links op gegaan. Zou die zwarte auto daarachter zijn? Nee, is geen baller in ieder geval. Of wel? Jawel, dat is hem wel. Stop voor sedan. Gaat er vandoor. Ah, dat is misschien toch een bewuste actie geweest. Kom maar, even uitstappen, niet zo gek doen. Even gewoon meewerken, ik ben aangehouden. Diefstal van brandstof. Ik ben dus niet de antwoord verplicht. Je recht om advocaat, voertuig in beslag genomen. En er komen meerdere bekeuringen, inclusief nog gewoon de, het bedrag van de brandstof. Rent ze nou weg? Ze rent weg. Pak eraf. Waarom rent ze weg? Ik zal me eigenlijk vrij weinig verrekken. Ik ga naar het bureau. Tenzij alles nu crasht omdat het transportscriptje niet snapt tot dat ze weg is gerend. Oh, nog snel even oranje mee pakken. We gaan hier links op. 12.01.13, 12.01. En dan gaan we de Touran pakken. Oeh, dat scheelde weinig. We zijn nu toch in de buurt van het HB. Of van het bureau in ieder geval. Het zal niet het hoofdbureau zijn. Hoop ik dat de Touran het er wat beter afbrengt dan de... Bekkes. Dan de Vito. Want die is afgeschreven, denk ik zo. Oh, ze staan er ook echt nog. Ah nee. Een toeval. Nou, er staan meerdere Touran al klaar. Ik kan pakken welke ik wil. Oké. Okay. Dan pakken we deze. Oh, hij krijgt mooi. Ook al bij het politiebureau. Maakt wederom niks uit. We gaan weer verder. Touran gepakt, we zullen even voertuigcontrole doen. Zo. En weer inzetbaar. Nee. Nee, ik wil me hier niet mee bemoeien. Ga weg, ga weg. Ik krijg precies dezelfde melding, dezelfde locatie geloof ik. Wederom een diefstal van brandstof. Ja, is alweer dus gestolen. Bij de beste meneer van het tankstation. Arme man.
Waarom gaan jullie niet even daarheen? Het hele bureau staat hier vol, man. Het is een lekker kerst aan het vieren met z'n allen zeker. Daar staat hij weer hoor. Goedendag schotel. Vertel. Ik weer uitstappen. Hoi, daar ben ik weer. Jij ook weer. Hey officer, wat doe je zo lang? Je bent net geweest, man. Ja, hij zegt het al. Mensen denken dat brandstof gratis is deze dagen. Ja, inderdaad. Oké. Ja, oké. Je hebt ze weer een film. Helemaal goed. Ik had ook niet anders verwacht. We gaan een spieken. Ongeveer dezelfde auto, hè. Baller 2, geloof ik. Of een baller. Niet 2. Een baller. Baller 2 is die gave auto die echt lijkt op een, ja zie je, die echt lijkt op een Range Rover of zo. Of de Evoque vind ik hem wel lijken, of de Vogue. Oh, is nog in de buurt. En zelfde dus als net, alleen nu zilver van kleur. Ergens in de omgeving van hier. Ergens, de snelweg hierop. Oh, let op je. Hij gaat snel. Laat ik hier rechts nemen. Hoop ik, geef even snel locatie. Oeh, links. Oh, wat een boef. Ah, nu heb ik weer gemist. Of hij de afslag nou nam. Nee. Ofwel. Kut. Ik denk dat dat is. Of dit. Even de tijd nemen om snel die route te bekijken. Ja. Hoe kan dat überhaupt? Ik denk niet dat hij eronder zit. Schokken of ik nu weer sneller moet gaan, maar dan kan ik die hier geloof ik wel af. Ik ga maar even doen. Stop. Ja, maar Jezus Christus, hé. Dit gaat weer een lange worden hoor. Hier ben je 10 minuten achteraan aan het knallen. We hebben onszelf even toestemming gegeven. Fuck. Hoe is hij daar zo snel gekomen? Dat zijn we toch aan het racen, jongens. Red daar. Of zij. Ja, gevonden. Oeh, die gaat onder. Ik weet niet, maar volg ik ze nou wel of niet? Nee.
godverdomme. Er staat niet... Ah, nu volg ze. Nee, uitstappen. Ik heb hier geen zin in nu. Je bent precies dezelfde vrouw. Nee, jij bent insane hier. Wat? Uitschelden. Pannenkoek. Ik ga niet verzetten. Hier komen. Je gaat niet instappen, dat kun je niet doen. Je kunt niet zomaar instappen, gek. Ja, we nemen hem vast aan hoor. We gaan zo meteen even meteen een kijken naar bij een dronken persoon. Nope. Hou je mond toch eens, vrouw. Ja, dank je. Hoi hoi. Melding nummer weet ik veel hoeveel dronken persoon op straat. Het is altijd gezellig die kerstdagen. Lekker een glaasje drinken erbij. Waarom staat daar een motor? Maar ja, we moeten natuurlijk niet dan dronken over straat gaan lopen, hè, mensen. Dat snappen we allemaal wel. Lijkt daar achter op de stoep te lopen. Alles onder de controle. Ik ga naderen vanaf lopend. Ik kan meteen mijn vuur optrekken. Als hij ook zijn vuur optrekt. Schoot ik los, schoot ik los. Dan stent ze deze kant op. Waar is hij? Komt een motor. Zit nu achter de boom en loopt op straat. Nee, achter de auto. Zit een vuurgevecht met hem. Collega's naderen. Ik voel me schuldig voor de eigenaar van dit voertuig. Hij is neer. Vuurlijnen, collega's. Vuurlijnen. Wacht, uitschakeld. Kunnen we hem op gaan pikken. Hallo, bedankt voor de komst. Joejoe, fijne feestdagen. Er komt nog een busje aan hoor. Dat zijn toch altijd wel de leukste collega's. Die wat te laat komen, die denken nog eerst even ons kerstdiner af opeten. En dan laten we dan ook maar eens komen. Met de shotgun nog wel netjes. Oh, ze komen meteen met 50. Allemaal super netjes, maar jullie zijn te laat. Maar, bedankt. Tot de volgende. Oh, wat de... Ja, 12 9 gaat weer. Kijk naar hem hoor. En hier loopt er iemand met een mes. Wat een gezelligheid met kerstmis toch allemaal. Oeh, die heeft een mes inderdaad. Hallo, blijf staan. Laat dat mes even vallen wat je ook gaat doen. Ik ga je taser als je niet meewerkt. Mes laten vallen, laten vallen. Heel goed. Op knieën, mes weg. Zo, en zonder enig geweld is de verdachte aangehouden. Zo kan het dus ook. Mensen met kerstmis lekker gezellig tegen elkaar zijn. Oh, dat is niet zo gezellig. Kidnapping. Shot fired ook nog wel. Wij hebben een beetje home alone praktijken. Ook al heeft dat er helemaal niks mee te maken. We gaan meteen weer door. Het is echt... feestachtig druk met kerstmis.
Er is dus net een voertuig weggereden, voor de mensen die het helemaal hebben gemist. Met iemand erin. En met minimaal twee personen erin. Waarvan eentje niet vrijwillig in dat voertuig is gestapt. Oftewel, die is ontvoerd. Ik weet eigenlijk niet echt het verschil tussen kidnapping en ontvoering. Misschien dat de een... Nee, laat maar. Ik zou zeggen, de een is van een kind, een jonger persoon. En de andere is... of is het... Wauw, misschien is het wel gewoon... De ene is Engels. En de andere is... Wacht, is hij nou ontsnapt? Ja, hij is ontsnapt. Ja, dat was, ging me wat te snel. Kidnapping zal wel gewoon in het Engels zijn. En ontvoering in het Nederlands. Ik weet dat nog niet. Maar ja, het zal wel. Anders is het heel... Ja, nee. Dom van me. Maar ja. We have a driver under the influence. Nee, daar heb ik nu geen zin in. Hoe laat is het eigenlijk? 15 of 25. Dan zullen we met Kim weer de nacht in gaan, denk ik zo. Mijn stopteken natuurlijk niet als ik zo niet in zijn spiegel zit. Oh, die is ook kapot. Oh, nee. Nee, Coolblue, doe het niet. Je moet goede reclame maken voor Coolblue. Stop daarom maar. Kom, niet draaien daar, dat kun je niet draaien. Je bent geen trein. Auw. Ik moet eigenlijk gewoon dit opsturen naar Coolblue en dan vragen om een tegoedbon, omdat Coolblue busjes mij aanrijden. Zal ik dat doen? Doe me gewoon. Blijf staan. Blijf even staan. Kom, up. Ja, blijf je nog staan of... Oh, hij is best snel. Maar Wim is sneller. Zal ik hem slaan? Nou, hij wordt al aangereden, laat maar. Ik ga jou tasen als je niet meewerkt. Jij reed mij aan, ik tase jou. Zullen we dat afspreken? Nee, dus... Maar dit is een betere oplossing, ja? Goed, je bent aangehouden, je bent niet te onverplicht, je hebt recht op een advocaat. Wil je daar gebruik van maken? Een collega vraagt om een assistentie. Oh, een boot. Oh, daar kwam een politieboot en hij was weg. In de ocean? Nee, we zijn niet in de ocean. Vandaar dat er een boot kwam, denk ik. Nog een transportje deze kant op. Nou, dat lijkt er meer. Rijden. Zo, iemand rijden die gewapend is en die vloog me daar even de tunnel in. En als we deze hebben afgerond, gaan we naar Kim. Verkeerde knop. Vuurwapen pakken. Uitstappen, beter gevecht. Uitstappen. Oh, wat doe ik? Nee, verkeerde. Uitstappen. Handen omhoog. Wat doe ik allemaal? Ik kan niet. Ik kan mijn vuurwapen... Ik wist dat dit ging gebeuren. Oeh, dat was bijna het einde van Wim. Je ziet gewoon dat dit gaat gebeuren.
of je zag het gewoon. Auto afslepen. Haar afslepen. Nee, wat aardiger. En we gaan naar het HB. En nu wel het HB. Of ja, HB. Je kunt het maar zo noemen. Maar het grootste politiebureau van de stad. Daar gaan we in ieder geval even heen. En dat is hier dan weer om de hoek. Want daar staat Kim ons op te wachten om de dienst over te nemen. En zij ging of dan wel 1 of dan wel 4 pakken. Dus we gaan een random generator erbij pakken. En random number generator. Even kijken tussen de 1 en de 4. Links was de B-klasse. Ik hoor een AMU. Maar ik zie er geen. Dan komt hier links waarschijnlijk. Ook niet. Links was de B-klasse. 4 dus 1. En 4 was de Audi. Dus genereren is 4. We gaan beginnen met de Audi. En die staat dan heel toevallig hier voor... sorry meneer Zwerver. Die staat dan heel toevallig hier klaar voor Kim. En Wim gaat dan lekker naar huis, kerst vieren. Hé, hey, daar staat hij ook echt. Want toeval. Ik ga even snel hier langs zo. Nou, ik zie jullie zo. Of Wim ziet jullie na de kerstmis weer. En Kim ziet jullie zo meteen. En vandaag zijn we dan met elfje Kim. En daarbij komt hier een gestolen politievoertuig langs. Want die melding krijgen we meteen. Een gestolen Touran 2011. En ja, die mag je voor mij hebben hoor. En dan, want dan krijgen we een B-klasse ervoor in de plaats. Collega's, doe iets! Nee! Oh, die is ook niet snel, ja. Hier komen. Ik ga naast je zitten als collega's. Oh, je komt er zelf uit. Dankjewel. Kom even blijven staan. Kom nou. Ze zijn niet aardig. Kim wil gewoon met je praten. Of er een leuke gesprek is, dat weet ik niet. Maar we willen gewoon even praten. Ja, nu ga je op je smoel. Oeh, wat heeft hij in zijn handen? Ik dacht even dat hij mes had. Kom hier, wat ben je? Gewoon even een leuk gesprekje samen. Zo. Oh nee, waarom stap je nou weer in? Ik wil uitstappen. Is hij dood? Heb ik hem vermoord? Oh, Kim heeft geen wapens. Ik heb hem bekneld tussen een muur en een... Zullen we maar een AMU voor hem vragen? Ik vind hem zielig. Maar we hebben wel geen wapens. Weapons. Stungun. Pistool. Oh, sorry. Flashlight. Hoe heet dat ding? Een nightstick. De AMU komt deze kant op voor hem. En we hebben geen brandblusser. Voor het geval dat we die nodig gaan hebben. Maar wel sneeuwballen! Ja! Wordt wakker, sneeuwballen gevecht. Oh, sneeuwballen zijn op. Joejoe. Ja, doen jullie nog iets of...
work with me, damn it! Get here in time. That's dead. Rip. Can't let it slow me down. Deze melding is ten einde. Goed werk. En dat zijn hun ook. En dan gaan we lekker door. Kim heeft alleen even geen kogel weer in het vest, sorry. Fuck shit. Ah zo. Maar wie heeft het wapen van de twee? Ah, hi. Goedendag. Rij ze aan. Laat dat wapen vallen. Kom op, laat vallen. Ja, ik heb mij wel een grote mond hoor. Laat vallen. Staan blijven. Handen laten zien. Waar heb je de wapen gedaan? Let op. Op knieën. Op knieën. Armen spreiden. Zoef. Het is hier collega's. Ja, die hadden dat wat te laat hoor. You have the right to shut the fuck up. Zo. Dat zijn echt een grote mond. Zo. Wim zegt niet zoveel eigenlijk hè. Kim wel dan. 12:05, ik ben onderweg. Ik wil dat wapen eigenlijk even en dat stopt die geloof ik ergens in je zak. Oh, daar komen hun weer. Haha. Een verdacht voertuig en recht voor mij. Ah, Loos, rij naar... Overval hier zo. Verderop bij het tankstation. Oh, heel veel geld. Je spreekt de politie. Wat doe je nou? Wat schiet je op me? Oh, ze zijn met twee! Oeh, ze zijn met twee. Oh, ze zijn met twee. Oeh, ze zijn met twee. Laden.
Waar sta ik tegenaan? Waarom kan ik niet bewegen? Zo, ik kan dat zeggen. Dat is 1. Dat is 2. Nee, de eigenaar is dood. 2 eigenaars zijn dood. Oh, dus het is gewoon 2 keer ingespond die melding. Ik wil net zeggen, ik heb nog nooit gehad dat er 2 overvallers zijn. Ik wil het dan even hier kijken. Kikkeboe. Oké, okay. Veilig, wapens bergen. Zit hier nou aan, is iemand verstopt. Nou, die ambu duurt me wel te lang. Oeh, dat was wel heel hard. Ja, daar komen ze met z'n tweetjes aangerend en daar zitten ze dan meneer. Helemaal top man. Ah, je komt natuurlijk ook van mij. Dat is aardig. Oh shit! Nou rustig. Dankjewel. Ja, lange dag hè. Dankjewel. Zonde van een mooie Audi om een kapot om er kapot mee door te rijden. Ja, wie heeft nou groen mensen? Ja, niet in ieder geval voetgangertje. We komen net vandaan, maar we gaan nog wel eens kijken. Een... Oh, sorry, sorry, sorry. Collega's hebben een staanhouding van een voertuig en die willen daar een eenheidje erbij. Aangezien we een mooie snelle Audi hebben, gaan wij dat dan maar zijn. Hè? Dat die Vito waarschijnlijk ons eruit zou rijden, maar het ligt aan de handling, niet aan Hoi, hoe gaat het vandaag? Nou, bla bla. Wat is Oké, de bestuurder van voertuig was een mobiel aan het gebruiken, of ik even erbij wil blijven. Oh, een snelle auto. Ik ga rijden zwarte auto, want ik moet hier tussendoor. De verdachte gaat er vandoor. Wie spreekt de politie? Zet uw voertuig op de Zie je wel, die Vito rijdt je gewoon dik eruit. Sorry. Achtervoet, voet. Staan blijven. Oeh, tegen de boom. Collega aangereden. Collega staat wel op. Staan blijven. Staan blijven voor CT's. Dan gaan we het maar even zo doen. Dan blijven we bezig. Je bent aangehouden en je gaat naar het bureau. Met een collega, niet met mij. Assistance required for a suspect placed under arrest in downtown Vinewood. 12:05, ik ben
Zoveel sirenes. Stop. En dan gaan we daar de laatste melding, nog even een verkeersmeldingje. Een verdacht voertuig is verdacht voor gevaarlijk rijgedrag. En het zou het busje daarachter zijn. En die reed net eruit geloof ik, hè? Had dat kunnen? Sorry. We rijden wel super hard, dus daar moeten we mee opletten. Ik ga het volgende kenteken voor u natrekken. 2-2, Hotel Oscar Romeo 5-8. Hij is niet meer verzekerd of geregistreerd. En, oh wat doe ik nou? En het rijbewijs van de bestuurder is verlopen, wat ik zo snel license ben ingevorderd. Blijf eens heel snel staan. Wat doe je nou? Kom op, wat de fuck doe je nou? Wat? Ik ga niet wegrijden, hè? Even voor duidelijkheid. Heb je gedronken? Drugs gehad? Ja, je mag eens blazen voor me. En mag ook nog even een speekseltestje afnemen. Heb jij een rijbewijs voor mij? Ik ben in ieder geval niet de antwoordpleegvraag die ik stel. Je rijbewijs is ingevorderd, zie ik. Dus je mag omdraaien, je bent aangehouden. Nee, dat vroeg ik je niet, zeg maar. Nee, ik zeg arrest. Omdraaien, hand op je rug. Je bent niet de antwoordpleegd, wat ik je net al zei, en je hebt recht op een advocaat. Busje gaan we afslepen en jou gaan we een busje hier naartoe voor laten komen. Voor jou gaan we een busje hier naartoe laten komen. En dan gaan wij naar het dichtstbijzijnde bureau. En daar gaan we de B-klasse pakken. Laten we afspreken tot ik jullie daar zo meteen zie. Ja, nee. Tot zo. En dan zijn we weer met de B-klasse. We zijn echt lang bezig. Ik heb de Vito, de Touran en de Audi A6 achter elkaar opgenomen. Maar toen dacht ik van ja, ik heb geen zin meer om nu de B-klasse nog op te nemen. Dus die heb ik iets later gedaan. Een dagje later. In ieder geval een nieuwe dag. Dus voor mij nieuwe kansen. Zelfde video. Maar ik had wel een stukje geëdit. En ik vond eigenlijk achter super lang bezig waren. Dus dikke shout aan de mensen die nu nog kijken. En kijken nu nog. Laat even in de reacties weten. Ik kijk nu met de tijdstip van de video nog. En je krijgt gewoon een dik hartje van mij. En ja. Ik ga het volgende kenteken voor u natrekken. 8-0 Yankee Victor India 1-9-0. No, 1099. Weet je nou de rood? Ik zag het niet. Ik was even... Ik ga het volgende kenteken voor u natrekken. 6-3 Victor Oscar Golf 3-0-5. No, 1099. Attention all units. We have a suspicious person in Rockford Hill. Beter als Prio 2. Gespot. Ik vertrouw ze nooit. Dat is verhoord. Approach with caution. Hoi, blijf staan. Kom maar vier. Nee, nee, nee. Hoi. Blijf even staan. Hoi. Alles goed? Ik wil even een identiteitskaart voor je zien. Kijk, citizen. Thank you. Scannen we even. Moment, ik ben zo bij jullie terug. Ja, daar ben ik weer hoor.
Ja, het gebruikelijke, hè. Hij, als ze geen wapen pakken, dan zijn ze wel gezocht. Dus hij wordt gezocht. En ik omdraai. Ik vertrouw hem niet, hè. Ik vertrouw hem niet. Ja. Gaat hij meewerken? Zit hij in de boeien? Wacht even. Ja, nee, oh ja. Ja, het transportje zit gewoon op wc. Hij zit veilig in de boeien, dan kunnen wij door. Deurtje dicht. Niet zo schelden, mensen. Dispatch calling unit 6, Paul 20. We've got a civilian GSW. Wel in prio 1 persoon neergeschoten. De ambulance zal mee rijden. Ja, dan rijdt de ambulance. De dader is gevlucht, maar voor het geval hij terugkomt en denkt van ambu en politie, jullie gaan hem niet helpen. Oh, dat is verhoord. 6, Paul 20, medical aid requested, respond code 3. Ja, onderweg. Het is niet op deze locatie, een andere locatie, de ambulance heeft hem al gevonden. Medical aid requested, respond code 3. Copy that, dispatch. Dat is verhoord. 6, Paul 20, medical aid requested, respond code 3. Copy that, dispatch. Dat is verhoord. 6, Paul 20, medical aid requested, respond code 3. Dat is de ambu geworden, maar wel eens slecht dan. Dat is verhoord. 6, Paul 20, ja, jullie hoeven niet te halen. Respond code 3. Copy that, we zijn nu op zoek naar het slachtoffer. Dat is voor ik, misschien heeft de ambu wel gezien. 20, medical aid requested, respond code 3. Copy that, dispatch. Dat is verhoord. 6, Paul 20, medical aid requested, respond code 3. Copy that, dispatch. Dat is verhoord. 6, Paul 20, medical aid requested, respond code 3. Copy that, dispatch. Dat is verhoord. Nee, ik zie geen slachtoffer liggen. Maar ja, wat ik moet doen, ik moet gaan staan. En op je en dat is verhoord. Ja, ik maak het verkeer. Wegleiden, zeg maar. Dat is verhoord. Misschien staat er nog wel. Copy that, dispatch. Dat is verhoord. Nee hoor. Ze zitten gewoon vast. Maar ik ga dit melding afronden, want we kunnen 50 meldingen doen in de tijd dat we twee zitten te zoeken. Dus ik vind het goed. En meld gaan we nu uit back houden. Oké? Okay? Geen kenteken voor. Toch even kenteken check, gewoon omdat het kan. Ik ga het volgende kenteken voor in aandrukken. 0, 1, India, Golf, Cuba, 2, 1. A traffic violation. Proceed with caution. Geen. Zo zeker geen. Of die is verlopen. Hallo. Hey. Waar rijden we? Goed, het volgende. Je hebt geen kenteken. En je hebt een verlopen verzekering. Dus daar ga je wel een keur voor krijgen. Kerstcadeautje nog.
Zijn we toch mee met Kerstmis? Dit jaar dan. You just touched me! So rude! Ja. Oh wacht, die is een gun even twee besteld. Sorry. En wij gaan door. Naar een Ja, dat dacht ik al. Mijn camera draaide niet mee, maar ik zag hem in mijn ooghoek de bocht maken en toen dacht ik al, die gaat hier stil staan. Prima, in ongeval op de snelweg. Amu was de eerste ter plaatse. Ik ga hier even met de brandweercollega praten. Hey, wat is er aan de hand? Goed om je te zien, ik heb geen idee. Je moet met de bestuurders gaan praten. Oké, nou dan gaan we met die Amu praten. Hallo, hoe gaat het met de bestuurder van de motor? Nou, het ziet er helemaal niet goed uit. Hij zal het wel overleven, maar hij heeft heel veel kritieke verwondingen. Ik moet hem nu naar het ziekenhuis brengen. Oké, doei. Hallo, alles goed mevrouw? Ja, agent. Vertel me alsjeblieft wat is gebeurd. Ik weet het niet, mijn remmen werkte niet meer. Het was zo eng. Ik probeerde echt af te remmen. Wat bedoel je met je remmen werkte niet meer? Nou, ik heb dus de auto gisteren gekocht bij de autodealer. Hij zei me dat alles oké was met de auto. Maar dat was dus niet zo. Kun je me het adres vertellen van de autodealer? Ja, oké. LS Supercars heet het. Dat zijn er. Nou ja, goed. Meld kamer, ik heb een adresje nodig van LS Supercars. Dames en heren, kijk uit voor uw eigen veiligheid. Ja, we gaan naar een schip. En dan gaan we die people weer aanspreken. Stil gaan staan voor een groen stoplicht, dan is het helemaal het groen verkeerslicht, hè? Want ja, stoplicht is eigenlijk rood. Of ja, ik zei het er niet over, hè, maar mensen zeiken daar het recht over. Hè? Het zijn meer dingen waar mensen op zeiken, dat ik denk van wat fuck is je probleem. Maar ik word heel agressief op benen, dat moeten we niet doen. Het is gewoon Kerstmis, een beetje... Hallo, ik ben Kim. Hoe kan ik je helpen, agent? Nou, een van jouw auto's was betrokken bij een auto-ongeval een paar uurtjes geleden. Oh, echt waar? Oh, dat is heel triest hoor. Nou, het lijkt erop dat iemand de remmen probeerde manipuleren. Dus kun je me daar iets over vertellen? Ik heb echt geen idee, het spijt me, maar ik heb niet veel van tijd. Nou, ik wil een beetje rondkijken binnen. Nou, het zal wel, zegt hij. Dus ik ga nu naar binnen. Oh, God, zeker. Sorry mevrouw. Zo, gevonden. Nou meneer, wat ik hier heb gevonden. Een ding om de remmen te blijven deffen uit die auto.
kom eens even heel snel hier. Je gaat niet Kim aanrijden. Oeh, als je nu hoeft inrijden. Ja, dat dacht ik. Even staan. Oké, achtervolging te voetje. En Kim wil echt niet rennen natuurlijk. Ja, dat wordt een beetje lastig hoor. En een Vito. Hier zo, je rijdt verkeerd, Vito. Rijdt alsjeblieft prio 1. Oh, crash op een Vito. Hij kan de makers automaker. Staan blijven. En... LSPD, get on the ground! Ik ben aangehouden. Jij gaat meewerken. Zo niet, dan krijg je een taser. Schot, iets. Ja, van spreek deze kant op en dan gaan wij er. Hoi. Hey, Audi. Hey, ik hoef die deur toch niet open? Dispatch calling unit 6. 20. En de laatste melding van vandaag alweer. Maar ja, niet getreurd. Het is niet de laatste melding van altijd natuurlijk. Ik vind niet getreurd. Misschien zitten maar twee mensen nog te kijken. Zou je met een mes bezig zijn? En we pakken hem even door het park hier. Ideaal joh. Wie wat dan waar? Nee, dat gaan we niet doen. Gaan we niet doen. Wie ook gaat steken? Wie gaat steken? Ah, jij gaat steken. Denk ik, ja. Hoi. Wil je even blijven staan? Mes laten vallen, kom op. Vallen, heel goed. Op de knieën, yes. Goed man, mes veilig gesteld. Aanhouden. Voor de wapenbezit. Bedreiging eventueel. Niet verzetten, je bent aangehouden. Transportje is kan. Maar dan ga jullie bedanken voor het kijken. Misschien was de B-klasse wel het minst lange. Ja, nogmaals, hè. Het is heel lang voor jullie geweest. Morgen gaan jullie genieten van de ambulance, de brandweer. Misschien wel Rijkswaterstaat. Ik zou zeggen tot dan. En zoals we altijd zeggen, joejoe. Nee, dat zeggen we niet altijd. Maar tot over 2 dagen bij een nieuwe video. Nee, tot morgen. Wauw. Hey, joejoe. Hoi hoi.